een feest. Zwitserland. Oh, sneeuw. Zo zijn we. Dit is het achtste jaar dat we hier komen in Zwitserland met het witte goud. We zijn al op verschillende plaatsen geweest, van Hongkong, Atlanta, Oostenrijk, Turkije, noem maar op. En overal valt asperge gigantisch in de smaak. We zijn in Schwarzsee in Zwitserland. Dus dat is tussen Bern en Montreux eigenlijk, heel globaal, bij Fribourg in de Vooralp. Ieder jaar gebeuren er andere gekke dingen. Van gebakken, gerookt, rauw, in een krokant jasje, gefrituurd, noem allemaal maar op. Dat is uniek. Ik kom zelf ook uit de kop van Noord-Limburg. En daar ken ik René van. En zo is 1 en 1 is 2. We hebben elkaar een keer getroffen, 8 jaar geleden. Dan zeg ik van god, was het niet leuk als we een keer een dinertje doen met asperge, een Limburgse asperge in Zwitserland. Witte aspergekoppen in de witte Alpentoppen. Ja, dan hou ik alleen maar te sterven toch? Dat is echt uniek. De doelgroep die hier komt en die hiervoor boekt bij dit aspergeweekend, dat zijn mensen die van echt gastronomie en hoogwaardig culinair eten houden. Als zon vinden wij het ook belangrijk dat aan de andere kant van het spectrum dat asperges een jongere doelgroep gaan aantrekken. Wat ik bijzonder vind aan de asperge, de smaak natuurlijk. Hè. Het is ook een beetje seizoensgebonden. Gewoon lekker. Ik kan ook van alles mee variëren. Lekker stukje allemaal zalm, bieslookbotersausje erbij, eitje erbij, top. Asperges is echt een seizoensgroente en een van de allereerste groentes die ook in het seizoen weer beginnen. En de smaak is zo specifiek, het is gewoon echt puur asperge. Je kunt er heel veel dingen mee doen. Nou, uien, aardappelen kun je ook heel veel dingen mee doen, maar asperge is natuurlijk een delicaat ding. Koud, warm, hoofdgerecht, tussengerecht, warme sauzen, vinaigrettes, snijwijzen. Dus je kunt op heel veel manieren kun je het inzetten in je menu. Een onwijs mooie groente. En niet zozeer omdat het er mooi uitziet, maar smaaktechnisch. Dus een asperge heeft een bepaalde smaak. Als je de goede hebt, er zit een bittertje in, er zit een zuurtje in, er zit zelfs een zoetje in. Het mooie van asperges is natuurlijk dat het echt een seizoensproduct is. En er zijn wat supermarkten die daar maling aan hebben, maar het mooie is echt de Limburgse asperges in het seizoen van de koude grond. Dat is het mooiste wat er is. Erotische groente vind ik het ook. En dat heeft vooral eens te maken met de uitstraling die het heeft.